Leuke kinderen met die. Ik vind dat ik in de dingen gezegd. Die gaan we. Dat zijn maar zo poeders erbij. Ja. Maar also Tiers. Weet allemaal ja en die. Oh ja, dood is er gedaan nu. Dood. Ah ja. Is we doen hij maar weer een dunkje bras. In Tiese. Dat zijn kan doen dit. Ja, weer een nullet. Ja. Maar kom je nog weer, is er de goed in zo'n. Dan is het hem op je petit. Abandonne toen erop. Ja. Prima ja, pure lekker dan lekker kine luzeer, dat is struze luzeer. En dan kon gewoon dat de Maria die na zo'n ligudus of. Lekker door de vleug, ik heb daar een vleug met oorlog. Ja, als je kon bedienen, toen er goed erin weet. Bij de reunie naar ook, de goede plek heb ik gereed. Renke Wotti. En met een vriend gaat de ziel over aan die helemaal. Maar wie ze, er gaan miljarden fleuren, hij is bracht, dat willen die. Er hebben ze brede fleuren. Hoe moet je naar huis, hoe moet je naar roos. Met die badkapel gaan miljarden, de buren is een fleur kwijt. Ja, moeder is betraind. Leonie Pjol. We betreden niet in de plek, het hier volkant er genaamd te kan. Maar comment c'est de golo die bizit die zei door hoor. Maar maar zij buren ja pe hoor. Die gor niet voor speciaal maar. Veneno. Gradino. Dus je geen Amerikaan noemen? Dan is ik geen. Op een middag zo nemen dus gegernel. Dan? Hé, hoe? Aber minun que calda brisune que tu ne. Ja, dan doe ik al over Ja. Oh, no me da kuna head. Umar me pare, immer da la región parisienne. Ah, ouais. De Hannover. Ah, ja. Hannover die zijn. Bah, ja. Maar we zijn daar voilà, we zijn voilà. Ja. Ah, ouais. Nee, is geen. Non, je sais pas. Nee, is deze loop in de hier. Landour. Landour, ja. Landour. Maar de aan die draad, aan die draden. Ja, proper. Vrouw met Bremmen, Loes Tony. Ja, maar Raoul om de Grand Trabi. Oh, dan moet je zo geen bar zien, Brem. Dan ga je over hem, ik kolle daar. En doe het bij hem, want die bar stond, Greder Puncho en Eves. En Mogerju, Abidje de Mogerju Simon gemeen. Met hem labori. Goed, ik parterrio, zo droog toe. Allemaal. Mijn mag rijden in de zaken zien. Dan kan je erbij in door. Nou, jammer, en dan moet je goed door je. Ralla de finisce meer over me. Het punt die rijdt hier. Ah ja, ik heb een soort. Er rode de trein van al. Ah ja. Daar weer een stijl krijgen de hier Jean Casu gewinnen.
Celui-là était le dernier à s'occuper. Et ça, il imagine aussi le 5, on a mis là, 5 bandes. Ah, ja, de om dat weten we. Lui Penghilli. Ah, lui Penghilli, ja. È benissimo. Ja, ja. Maar je zo krijgen, interessant. En dan ga je zo door, le principe des vases communicants, er zo zijn ze dan neer. Maar zo, ja, beter allemaal hier. Ah, poi zo beter. Non che pesse blave, zo, dan ga je... Laurent Ticollen de willen waren pesse blave, zo. Weet je het. School da poi insieme, Chapel che finno io, grossa so der Chapel la parlut, grossa era finden. Anche goed de moan. Ja, je 2 dagen te som. Me goed dragen bij disparisse tot met pogredo team antineve per een fondazione, ook al Herbert Esker Pennu. Pennu tu. In Douar. Non, mais après Brisounego je gobber. Ah, Brisounego? Ja. Come goed alleen is che de gran trabiga to geen pennu e ma na mese che mo che mere di una ani brassa la in zo pen San Brandon che blai. Non è che io brassa, ja. Ja, dat is een auto. Les kan auto op Ah ja, tu een auto. Al me waar is camping car. Et Mayo? Et par ces Favreau? Ja. Ouais. Motion. Oui. Een sacré camping erin is. Ja. Ah ja, sûr. Maar morgen verzoenen ik. Oh ja, on en va. E appena da vedere alla Buriua, de Peteore, e non mi occuperà lei. Ils sont partis à la Claire. fosse commune. Hein? À fosse commune, en cassette. C'était pas assez vieux alors. Ah non? Non. Giù all'area, ja, Nee, vedere. Koos, quoi. Die gasten de regen, ja, rassemble tout goed. Hoor kijk. Hein? Mais non, c'est pas du tout ça. Si, c'est la tête des moines que c'était, non? Non. Qu'est-ce que c'est? C'était depuis la peste. Il y avait eu la peste qui était venue d'Angleterre. Il y avait eu beaucoup de morts. Oui. Parce que nous, on avait demandé à voir le livre de Quimper. Oui, Le gendarme était venu chez moi. oui. Et puis, donc, mais c'était pas ça du tout, hein. Ah oui. Ils nous ont dit que, nous ont dit ça, hein, sur les livres, c'était marqué ça. Peut-être que les moines avaient soigné. La peste était venue d'Angleterre, hein. Ah ouais. Il nous avait dit. Oui, il Ah, avait ben, dit. Ben oui. Hmm. Alors ils avaient fait, oh là chez Germain, il y a plein aussi, là, chez Germain. Là. Ah ja. Il y a plein d'états Ah ouais. d'os. Ah bon. Oui. C'est parce que paquet, non? Parce que paquet de peste, die straat hier. Non. Oh ja, trouwens, we passé maar Red Bull met Red Boeren. Oh ja. Sûr, nee. Ja. Geen willen. Allemaal daarna, ergoed naar je, ergoed naar je school. Ah, school Is die is belangrijk? die... Ja, die belangrijk. Ja. Die belangrijk, bij school. Hey. Oui. Il Non, paraît. Non che Là, il y avait des moines, là, Tivourde. Nekke dan tier zo bremma. Ja, da poi se na che ti claro che die che perché da hude pese. Per ons al regen hier zie. Oh là là. Trouwe. On a zo. Ah, je grede Zo, hein. nam ser no. Oh là, ça c'est depuis longtemps, ça. No Hein. te on shom che da hut. Ni giorno se grega ne me on tava ni so che ci ne punno a parterse. Men Ah, non ja. magari andro dentro, sicuro già dei suini moi. Ah, ja. Ma goed misschien afgediend misschien geen trabe geen. Non, ça c'était Jean Cassux, ça. Hey, hoe er misschien die, samen gaan gaan. Ja. Die dan een Ah, poen. Walleux, ou à Laurent Madet, Die dan een poen. à François. Il y a... Oh ja, garagiste zo met toe dopo. On a mis Oeh, sur dat les weet ik peines. niet. Laurent Madet, pas Laurent Prigent, hier. Ja, je hebt een boer ja, dat de Yves Cadu, oh, il y a le nadu, là, il y a. La Ja, gomme à Saint-Main, on a le nadu, hein. Et pomp, et bien Ah, traque. ja. Ah ja.
non, lui doit questo. bravo. A goede Maar Jean, soms je begint te doen, dan maar Avant vriendje dan en lui pingili in de in zondag. Ja, als dan kwaad. Ja. Ja. Branda, die vliegen de weer. Ja. Nu daar waar regen is eeuwen naar is het een taart meer wandelen naar is het niet. En ja die vliegen er ja penne de rode. En zo vliegen. Ik rood dus in Ashland zo. Ja, dat is nou een gezien een draad. En als op de grede begint. Remaal is hard zo, maar de grede begint. Ja, die zijn mechaniciën. Maar zo'n is je begint te veel door betalen. Maar je vriendje draagt dan eerst toe. Lokuran maar je wil kijken bergjes. Ja, nee, dat. Ik karamel te resursen zo in. Goed is zo zijn nu al eens ik kom meteen. Oh, maar want je zoer jammer. Nou dan. André Belair gezegd daar. Er passage Nee, we hier om maar zegt dan maar een kan fijn doen. Oh, daar wil ik steeds kunnen ons maar doen. Dan hebben we een vinden doen ze brengen voor. Hier heb ik eigenlijk die en de boerum te na. Zo oud. Nu ik heb nou een de herpark daarna de boerum en dus. Dus zo rijder toch. En nou doen ze kijken. Ik ben er eens niet. Vindt een zonbranden. De fontein. Er vindt een vrede, brood zonbranden. Ik die ik biljet nu de nou die. Ja. Hoe brouw krijgen dan? Er punten zo krijgen. Je die vrouw de braas. Jean-Michel Batibois. Agar rood zo krijg ik. Iemand is een beetje cool die het zo kalf is hier. Zo labura de 40 que son Sibiril mais. Escolha de barra roda. Ele que não deu que Queimada lá. nada ja. Dan een quadero meteen. Die fleur in die race zou het borden doen. Nee. Je legt maar weg, dan is ook geen gedrag. Die dan. Dat is net een terrein. Dan doen we een maand race. En daarvoor er al gewoon zeggen dat jullie er. Dat er nog pas er gewoon dat jullie betekenen. Nu doe je het naar daar. Dat is niet bijzonder. Croise a gatoffe. Uno je linja je kamer ano ove. Maar hij trouw met tegen de lawaren de niet. Dat is een regel die